De Friesland gaat na een opknapbeurt van een moanne morgen de veert weer in. Maar eerst moet test worden of de veiligheid van passagiers garandeerd worden kan. Als er wat slims bad op de Waadzee. We gaan straks zien dat één systeem geactiveerd gaat worden. Dus dan zie je een glijbaan opgeblazen worden met een vlot aan de onderkant. En dat er een aantal figuranten zeg maar, naar beneden glijden. En dan wordt gekeken van hoe functioneert het systeem, hoe snel is het systeem, hoe snel zijn de mensen van boord. Ja, daar komt hij. De glijgoot die zul je nu gaan zien. Ja, dat is het drijfgas hè, waarmee het opgeblazen wordt, het systeem. Er binnen 50 vrijwilligers optrommelen om het systeem op de proef te stellen. Ze bereiken alle keer zonder problemen de vlotten en dat is correct de bedoeling. Want in geval van calamiteiten moet er vlug handelen worden en moet elke een zo gauw mogelijk van boord. De grootste calamiteit waar wij bang voor zijn, of waar we altijd alert op zijn, is brand. De Waddenzee is relatief ondiep, dus als het schip zou zinken of wat dan ook, dan kan de kapitein heel makkelijk bakboord stuurboord geven en dan staat het schip aan de grond. Maar brand is natuurlijk wel voor elk schip, een vliegtuig, is dat een slecht scenario. Hoewel er nog neer een veerboot van Doeksen op zee evacueerd worden moest, had de rederij toch 6 ton stutsen in het nieuwe reddingssysteem. Veiligheid is belangrijk en met dit systeem hebben we weer een grote stap in een nog veiliger schip weten te creëren. En dan hoop je dat het nooit gebruikt worden moet. Nee, dat hopen we natuurlijk. Dat is heel belangrijk dat je erop kan vertrouwen, maar het liefst gebruiken ze het natuurlijk nooit.